Wohin van Sproeten, Joeks en Lo. Geef mich maar die hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse landje valt van alles te beleven. En doe wets mijn jippelintjes leven, nee doe neven. Jippe, tippe, top, de bus eine Sprotenkop. Ik hou van kleur en de natuur. Jo, Jippe, beginnen maar met een nieuw avontuur. Wat hè, een nieuw avontuur? Ik heb helemaal geen tijd, want ik moet naar Pieke. En een rare vogel. En je weet, Pieke is altijd van alles kwijt. Jippe, ik ben erg verdrietig, Jippe, want mijn vogelhuis is verdwenen. Zoals je weet kan het vogelhuis vliegen en ik vermoed dat het in de tijd verdwaald is. Maar waar moet ik nu heen met al mijn eieren? Ze liggen allemaal apart. Elk ei ligt nu alleen in een nestje. Ach, Pieke, geen paniek. Ik ga dat vogelhuis wel voor dich zoeken. Hoe ga je dat dan doen, Jippe? Ik heb zelf overal al gezocht. Ja, ik kan reizen door de tijd met mijn teletijdtelefoon. Ik zal eerst eens gaan kijken in de prehistorie. Teletijdtelefoon? Waar is hij nou gebleven? Vreemd ventje, die Jippe. Ha, ik ben Jippe en wij hebben sticht hè. Ik ben Ronan. Ik jaag op rendieren en ik kom hier elk jaar door het Maasdal. Hier is het kamp en over de mond, dan trekken we weer verder. Ja, jij met de blote hen. Nee, schat. We bewerken vuursteen tot bielen, messen en krabbers. Dat is knap, maar heb je hier ergens een vogelhuisje gezien? Pieke is zijn vogelhuisje kwijt. Een vogelhuisje? Nou, du moest toch echt ergens anders zoeken. Maar ik heb een tip voor dich. Onthoud het woord vogel. Vogel? Nou ja, oké, Ronan. Dan ga ik nu met mijn teletijdtelefoon zoeken bij de Romeinen. Hoort het goed, hè? Wat voor een telefoon? Hoe is die nu gebleven? Rare vogel, de Jippe. Hallo, ik ben Jippe en wij hebben sticht hè. Ave, ik ben Tiberius, een Romeinse legionair. Wij hebben in deze barbaarse uithoek van het rijk van keizer Claudius voor grote veranderingen gezorgd. Wij baden in badhuizen, bouwen Romeinse villa's en leggen wegen aan. Oh zo, vertel me liever of we hier in Venlo zien. Venlo? Wat is Venlo nou weer? Dit is een Romeinse militaire post aan de Maas. Bedoeld voor de beveiliging van deze oversteekplaats in de rivier. Hier kruisen verschillende Romeinse wegen elkaar. Aan de overzijde van de Maas ligt de Romeinse nederzetting Blariacum. Je hebt inderdaad heel schoon villa's. Maar heb je hier ergens een vogelhuisje gezien? Een vogelhuisje? Een huis voor vogels? Nee, maar ik heb wel een tip voor jou. Onthoud het woord hoes. Hoes? Nou ja, Tiberius, dan ga ik maar een zoeken in de middeleeuwen. Tot kijk, hè, Tiberius. Teletijdtelefoon, waar is die nou gebleven? Vreemde knaap, die Jippe. Hallo, ik ben Jippe en we hebben sticht hè. Ik ben Reinoud de Tweede, bijgenaamd de Zwarte. Bestig een koning. Nee, ik ben de hertog van Gelre. En ik ben getrouwd met Eleonora van Engeland, de dochter van koning Edward II. We wonen hier in dit gebouw. Ben ik hier in Venlo? Zo zeker, beste kerel. Ik heb op eind september 1343 Venlo stadsrechten gegeven. Want Venlo is een belangrijke handelsplaats. Hier wonen ongeveer 4000 mensen in het centrum, rondom de Judenstraat en Aldemert. Hé, hoe gaat de boot toch hier? Dat is een veerboot en het gaat naar herberg de Staai op de Blierikse oever. We hebben een moor gebouwd rondom de stad die ons beschermt tegen bandieten. In de moor zien 4 poorten: de Maaspoort, de Laarpoort, de Tegelse Poort en de Helpoort. Ja, dat is allemaal leuk en aardig, Reinoud, maar heb je ook ergens een houten vogelhuisje gezien? Want Pieke is zijn vogelhuisje kwijt. Een heldere vogelhuisje van Pieke? Nee, dat moest ergens anders zoeken. Maar ik heb wel een tip voor dich. Onthoud het woord deur. Deur, wat zei ze me nu toch weer? Nou, ik ga naar de toekomst zoeken. Nou, toedeloed. Waar is ze gebleven? Vreemde kerel, die Jippe.
Hé, dat is Pieke zijn vogelhuisje. Gelukkig, ik heb het gevonden. Snel instappen en een truck naar mijn eigen tijd. Verdorie, die deur is op slot. Hier staat, voer de geheime code in. Maar welke code is dat? Even denken. De rendierjager, die zei vogel. En de Romein zei huis. En hertog Reinoud, die zei deur. Aha, ik snap het al. Vogelhoesdeur. Ik zie dat jij mijn huis hebt gevonden. Jippe, je bent geweldig. Nu kunnen weer alle eieren in het vogelhuis worden opgeborgen. Oké, Pieke, dit is goed afgelopen, maar nu blijft ze een rare vogel. Maar nu ga ik opstappen, want ik heb met je Pelientje afgesproken. En ik moet nog mijn hoender voeren. Hoender? Kiep is alle bedoelen. Dit is zelf een echte kiep. Tok, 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 tok.